Om 11 uur van de morgen lezen ze het werk deel. Het gaat vooral om medewerkers van de helpdesk die een flexibel contract hebben en eruit moeten. Ons probleem is dat wij worden ontslagen op hele onduidelijke gronden per 27 juni. Zogenaamd vanwege het invoeren van de wet werkzekerheid. ING-directie zegt we gaan geen flexers voor flexers vervangen. En deze week wordt er voor onze plekken worden er weer nieuwe mensen geworven. Dus ja, het is in strijd met wat de ING-directie heeft gezegd. De vakbonden helpen de stakers die het zelf deze actie op poorten zetten ha. En die worden nu vervangen door nieuwe flexers. Er worden allemaal nieuwe klasjes opgeleid. En daar zijn jullie heel erg boos over. Dat is echt het grote ding. Ja, maar dat is natuurlijk bizar als jij ingewerkt bent. Je levert kwaliteit. Dat je dan weg moet, omdat er een andere groep voor terug moet komen. Dat heeft allemaal met kosten te maken. En dan denk ik ook, voor ING is het ook niet goed. Dit zijn gewoon mensen met goede kwaliteiten. En dan zet je er weer nieuwe voor terug. Dat kan je niet maken. Dat heeft ook met kwaliteit te maken. Naast het feit dat je zo niet met mensen omgaat. CNV en FNV bezieken ING-managers naar onder te krijgen voor een parteer. Snel een telefoontje van jou terug. We wachten hier beneden. Groetjes, Annelies. Ze heeft gebeld met ING? Ja, wij bellen met managers. Wij willen graag de klachten overbrengen aan de managers hier bij ING. Maar net een van de ING-top neemt de telefoon op. Nevens de medewerkers is het toch de reorganisatie en de nieuwe flexwet tegen onrustig bij de bank. Ik ben nu 48. Ik werk hier nooit voor lange tijd. Ik werk altijd periodisch, want ik doe ook andere dingen, dan ik muzikus. Op mijn 19e ben ik hier ooit begonnen. En ik zei vanochtend nog, ik heb nog nooit meegemaakt het laatste jaar dat de sfeer zo slecht was. Niet alleen bij flexers, maar ook bij vaste mensen, hoe er met mensen wordt omgegaan. De ontevredenheid is enorm. Na een hele uren zit de actie erop en gaat Sies we daar weer onder het werk. Nog dik 2 weken, want op 27 juni krijgt hij dingen.